We doen de vier. We doen de eerste vier hebben we nu. Er komt één plekje bij. We krijgen een finale met 8 zo dadelijk. En ze zijn onderweg. En wat is er een geweldige strijd. En wat is die Carmen Hakgort goed weg met Blackjack. Ook ligt erbij in de roze kleuren Lydia Wezelman. Ach, Neter de Boer, die ligt er goed bij. En we komen dan door de laatste meters door. Met nog altijd Carmen Hakgort. Die het veld op sleeptouw heeft. En die lijkt het hier ook wat te gaan halen. Maar wie gaan er mee? De 3, de 5 en de 7 gaan mee. Het is de 4 die wint. Dus Carmen Hakgort voor de 3. Limara van Lente, de 5. Annegrete de Boer. En daarachter dan ook nog die nog meer jongens, de 7. En dat is Anne Traan. En daar komen ze aan. En hoe fanatiek is die Denise Korf met haar 6 jaar? Heel fanatiek, want ze ligt aardig in het front. Maar kijk, die binnenkant ook mooi rijden. Daar komt ze eraan en probeert de voorsprong te houden op die Marlies Hogerwerf. Marlies Hogerwerf en ook Jannie Nientjes ligt er geweldig bij. Jannie Nientjes is de beste. Jannie Nientjes voor Marlies Hogerwerf. Dan de 8 voor de 14, denk ik. Maar dat mag het comité bepalen. Zo zag ik het. De aankomstrechter heeft hierin het laatste woord. Dertien, elf, acht, 14. Roshanna Kramer, Marlies Hogewerf, Denise zit erbij, Denise Korf en de 14, Roshanna Kramer. Dat zijn de vier die terug mogen komen voor hun kans in de Grand National Finale. Over enkele ogenblikken de start, dames en heren. Wat heet? Dit is de start. En ze zijn onderweg. En weer is ze goed weg, hoor, die Jannie Nientjes in die turquoise blauwe kleuren. Maar die wordt daar op de huid gezeten door Denise Korf. Die hartstikke fanatiek rijdt. Helemaal aan de buitenzijde komt er dan ook nog een geweldige aanval van de 3. Maar het is weer nummer 13. Jannie Nientjes, Denise Korf. Daarachter dan de 3. Dat is Lumara van Lunt. En de 14 op de vierde plaats, denk ik. Roshanna Kramer. Zo is het, als ik het gezien heb, goed. 13, 8, 3, 14. Jawel, geweldige winnares alweer. Jannie Nientjes met haar pony Mick. Zij wint hier de Grand National. En het is wethouder Hans Wijnand die zal zorgen voor het uitreiken van de diverse prijzen. Allemaal beschikbaar gesteld door de deelnemers aan de winnaar van deze Grand National. En dat is Jannie Nientjes nummer 13. Mag een groot applaus, dames en heren, voor de winnares, Jannie Nientjes. Ja, zo voorwaarts als de winnaar was, zo achterwaarts is de winnaar nu even. Maar als die voorpaarden komen of die voorponies, dan volgt ook nummer 13, Jannie Nientjes. Met Mick. Prachtig mooie pony en een geweldige winnaar van deze Grand National voor Kika op Emmeloords. En daar is de wethouder Hans Wijnand. Hij zal ook de cheque weer overhandigen. En ik zie dat daar weer een prachtig bedrag op staat. Diverse ereprijzen worden zo dadelijk uitgereikt aan de deelnemertjes. De top 3 uiteraard, zoals dat gaat, het podium, om het zomaar te noemen, valt in de prijzen. En ja, ze hebben natuurlijk allemaal uitstekend gedaan. Maar dat applaus zal zo dadelijk wel gaan gelden na de ceremonie protocolair. En wat is het geweldig en wat ziet het er professioneel uit. En wat mooi ook dat jullie zoveel fans meenemen. En een groot applaus, dames en heren, voor het Grand National Team. Wethouder Hans Wijnand, hij heeft de ereprijs voor de winnares Jannie Nientjes met Mick. Winnende groom Grietje Nientjes. Terwijl alle deelnemertjes zich inmiddels verzamelen. Voor zo dadelijk de Round of Honor.
De medailles worden overhandigd. En nogmaals een woord van dank aan het Grand National Team voor deze super show. De show die bijna ten einde is, maar nog niet helemaal. Want we krijgen zo dadelijk nog die lange ereronde. Dan gaan ze nog één keer helemaal naar achteren en komen ze op volle snelheid aan u voorbij. Fotografen doen hun werk, dames en heren. En die nummer 13, Mick, die wil er alweer vandoor. Er blijven natuurlijk vluchters. Maar ja, we hebben een hele behendige Kika-mascotte die ook nog eens zich ontpopt tot uitstekende groom. €500 gaat er weer overgemaakt worden aan de stichting Kika. Hier op de baan van Emmeloords. Een mooi tussennummer, dames en heren, met zo dadelijk nog een vijftal draverijen voor de boeg. Dus u hoeft nog lang niet naar huis. Het zal nog lang gezellig blijven hier op de baan. Maar dit is wel het moment dat we afscheid gaan nemen van het Grand National Team. Want we willen uiteraard wel klaar zijn voordat de duisternis binnenkomt. En dus zeg ik, dames en heren, de baan vrij voor de allerlaatste ereronde van het Grand National Team. Hier vandaag op Emmeloords. Stand up. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. Dankjewel, GrandNationalTeam.nl.